Ja, de Heer Sinneblom-competitie. Jo, ja, het goed. De Heer Sinneblom-competitie. Hier begon het alweer. Op die waasdittermiddag 12 september op het Hiem van de Boer in Verwert. En de krant op Friesland die had dan wel eens de heeste sinneblom of zo. Nou ja, daar komen we dus een heer uit gewaar worden. Nou, misschien kunnen we wel een Heer Sinneblom-competitie beginnen. Nou ja, wat weet. En Sareke heer een gevoelige snaar bij het Frieske publiek. De deelnemers belden haar bij Boskjes aan. En bij de besten gingen wij op visite. Ja, doe er net al. Dit is echt speciaal. En vooral dat de saus kan weten. Denk je dat? Dat is een mooi niet helemaal. Is ik nou een beetje mooi aan praten? Ja, een beetje. Ja, wat zou je dus dan? Hoe gaat het? Praten en mijn best. Ja, dat zijn beide hele beste dingen. En dan heet het een hoe, de Sinneblom. Maar die goed horen, jongen. Maar er kan er maar één de beste wezen. Eén die er mijn kop en schouders boven uitsteekt. Heger dan waar ik. De ultieme Sinneblom. We schakelen hier gauw oer naar de heerploeg, Eerne in Friesland. We steken hier in Lemmer bij de winnaars van de... De Heer Sinneblom-competitie. En we gaan nou even bij een Sinneblom jam. Ah, daar is ze. Die is mooi. Goeiedag. Ja, dat goeie. Daar. Ik neem wel even een foto. Dit is de zonnebloemenman. Is dit de Zonnebloemenman? Goedemiddag. Goeiedag. Goeiedag. Jo, hij heeft de Sinneblom van Friesland. Ik hoop het dat er nog staat. We hebben vanmorgen al bemeten, dus het moet zo wezen. Het moet goed wezen. Nou, we gaan hem jam. Prima. Zullen we erin? Oké. meter. Jouw meter zondag. Ja. Wat is dikke? En hoe heet dat ze volle kook kregen? Daar hebben wij niks speciaals aan doen. Je joggen wordt je steen volle meer die vrij heeg binnen, dus wij hebben er niks speciaals aan doen. Maar elke die we sprutsen, die bemesten en dan maar praten. En jou het allerheerst, hij doet gewoon niks. Nee, wij doen er niks speciaals aan. Dit is gewoon de mais is inside en de zonneblom in de neerside en het is gewoon spontaan groeit. Dat is dus de heegste Sinneblom van Friesland. Ja, is dat eerlijk weer? Dat is eerlijk weer. Eerlijk weer? Zo. Nou, vind ik geweldig. En wat gaat er dan nou door jou heen? Ja, wij hebben er helemaal niks speciaals aan die, dus het komt dus gewoon koud op dak. Kun je eigenlijk net mooi schillen? Nou. Ik heb me wel een beetje schilderen natuurlijk. Ja? Ik vind het wel heel mooi. Ja? Hè? Zo spontaan, dat het allemaal zo spontaan gebeurt, ja, dat vind ik toch wel heel fantastisch. En dan nou het officiële gedeelte van deze... Heer Sinneblom-competitie. De prijsdrukking. Mooi ik jou dan bij deze oerhandige, deze prijs. Lees maar even voor wat erop staat. 4 dagen met tolle persoon, vakantiepark Weerterbergen. Dit is mooi. Dit is fantastisch. Geweldig. Hartstikke bedankt. Ja. Je hebt een dankbaar gebruik van Hier mij. gaan we dankbaar gebruik van maken. Ja? Ja, zeker. Dat doen wij. Het is toch wel weer ontroerende tv dit, hè?
Ontroerende tv. Zeker is dit. Nou ja, dat is toch bijzonder. Nou, meestal, ons Safir, de. Hier Zinnenblom competitie. Misschien tot hoor hier. Maar voor nou, hoi!